Washenga basa, chopoka pesi, chopoka baka modo awasa. Modo yana gimme, modo ifutu gimme. Modo lafu, modo dashi, modo ibaka gimme. Modo na bigi, bata ike tigili. Shimi futu boli wata, awe shigili. Dawe modo, dawe modo, dawe modo, dawe modo. Alade oh my modo, modo. Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Wie is Pef Tapu? Dit hè? Vraag naar Sisa, waar ook ter wereld u bent. Vertel. Ik heb hier bij me meneer Waldo Jameson, oud-militair. En meneer Jameson gaat u het een en ander vertellen over zijn ervaringen en zijn meningen over de huidige situatie hier ter lande. Meneer Waldo, gaat u met u? Oké, met mij goed. Ik groet ook ieder die luistert en kijkt natuurlijk. En ja, we maken het goed. Oké, ik heb u net gehoord. Ik heb begrepen dat u als militair, als oud-militair, want toe punten de pe asu equisi, jullie libisma en jullie oru surudati. Ik wil vertellen volk naam op Chinzo, Samsa eigenlijk en Saepsa. Oké, asansang mitaki na tag asu equisu nu inderdaad, omdat de regering sang 3 af na 2020, de man bij Guam Chimoni. En die regering die kon in juli 2020, dan de man pura moni nou anu. En ik denk dat amoni dat die ubestemma moni afbat op bepaalde items, dat je bij tekna winkri. En op een gegeven moment amoni vallen weg, dus dan ben je weer bloot gaan staan of je knap roodbak aan de bang dat je in een paiden schuldig godoro. Oké, maar dat is niet alles. Ik kon kijken bij nataki unusang fetafeti of wij die als militair in dienst zijn geweest in 86. Er was geen binnenlandse oorlog destijds. De binnenlandse oorlog is in juli 86 begonnen en Migo in dienst april 86. Maar gaandeweg het traject, want toen zijn convende plaats, man kon DD72 zodat die las libi in feti om een jungle commando, maar las libi. Maar het traject sang de overheid nog passen toe na taki administratie, no klop en vanwege administratiefout ben ik uit dienst gegaan, isabito, en tot de dag van vandaag is dat ding niet hersteld. Man voor UNUSA etap 60 jaar, de man no de nergens gebonden, de man kies een pensioen voor lanti, maar minister is doa jari, aan mij 3 af en dan voor de rest voor aan Libi, aan city. Oké. Even ter verduidelijking, wat bedoelt u met administratiefout? Wat moeten we ons daarbij voorstellen? De man taki in troebel water is het makkelijk vissen. Tijdens de binnenlandse oorlog zijn zaken fout gegaan binnen het leger. Is dat beter? En daar ben ik vanwege administratieve fout. Kotaki, je schreef, je cameraman, je moest gaan naar Dr. Sofie Redmondstraat. Maar op een gegeven moment, aan mijn schrijft daar Herenstraat. En dan heb jij in je administratie Dr. Sofie Redmondstraat, maar die man bevindt zich in Herenstraat. Het doet een item daarbij. En dan na verificatie blijkt dat die man niet op Sofie Redmondstraat is, dus die man krijgt een straf. Omdat hij naar Herenstraat is geweest, dus zo imushatori. Terwijl mi moest de naar BBZ, pot mi roko elema op administratie Monkmigwa Highway naar Concordia. En daar is gebleken dat ik me kon vadon in een desertieschap. En deserteur betekent dat je onwettig afwezig op lang termijn bent en dan demoro in dienst. Dat is met mij overkomen. Okay. En tot de dag van vandaag is dat nog steeds niet hersteld. Dus iemand tegen me van, want met bijvoorbeeld begrepen, eigenlijk wel leuk. Dus doordat de administratie nog bij de correct of op wijze, zijn er bepaalde administratieve fouten gemaakt, waardoor smart daarna die grijpen mis naar de money of naar de zorg of erkenning. Door die administratiefout heb je dus de status gekregen van soldaat naar deserteur. Ja. Is dat, begreep ik dat goed? Dat is helemaal waar, ja. Helemaal. En
is de legerleiding of de politiek op de hoogte van die administratiefouten? Oké, gedeeltelijk op de hoogte wel, maar tot nu toe hebben de mensen ons niet uitgenodigd om netjes aan tafel te zitten om zaken door te nemen en zaken door te praten, toch? Voor Goluku, de fout ontstaan en de fout Mekki en Fadema moest herstellen. Sani. Mensen zijn buiten de boot gevallen, zijn nooit nog kies de money. Dan praten we over spaarpremie, we praten over ontslagpremie. Om een man nog vadong in een branche dat hij nog kies de money dat hij tak de man beka leiden libigo morofara. Ik ben ook een van ze die met lege zak op straat ben geweest. Na misref bij abif go bedrijf suku wan presi fu hustle fu kan feno wan kwarki fu mi be kalibigo doro. Is dat weet toch? En in 2007 toen was hij opgestaan om op te komen voor de rechten van onszelf. Dan heeft men mij in 2009 in dienst genomen als burgerpersoneel. Wat ook bezijdens de wet is, want de overtreden wet dat ik bat toch? Omdat artikel 180 lid 7 etaki. Je mag niet achteruit gaan in je arbeidssecundaire voorwaarden, nog in je carrière mogelijkheden. Maar wat er gebeurt, je hebt mij gedegradeerd van militair tot burger. En nu, de materie dat ik kon tegen een plafond aan, dus ik man kies nog een bevorderen moro niks. Maar mine boycott noamang en mine gona noamang brede, maar een soort dat is de in dienst. Ik verdien moro mi lekwa orusu dat is aan roko vanaf 86 kom ik 90 in Allegre en nu weer als burgerpersoneel ben ik onderbetaald. Dus links-rechts is het toch de mij karfie noemen. Juist, dus dat na hertori en je kan nog geen verhoging krijgen. Mi halwas aan voor een bangi probleem. Ja. Sinds mei me lomba kan bangi voor mi fenwa lening voor kan starten op je hustle en tot vanmorgen nog ga ik naar de bank. En ze zeggen me, keuringscommissie heeft nog geen toestemming gegeven om dat bedrag uit te keren. Dus alafasi mi ik klem. Maar feit is, unulik oruzo dati, we hebben vaker zaken aangegeven waarop de overheid kon buigen om ons te helpen. De toenmalige minister Ivan Fernand heeft toen een interdepartementale commissie in het leven geroepen die orde op zaken heeft gezet waaraan de defensieorganisatie zich moest houden. Om zaken voor ons te kunnen bewerkstelligen. De man potabuku gewoon C en de man ook naar een commissie Godoro. Ze hebben hun eigen ding gedaan en vandaag zitten we te kijken, letterlijk en figuurlijk, we zitten met de gebakken peren in handen. Oké, als ik u goed begrijp en ik hoor uw relaas, dan kan ik eruit opmerken dat dit gewoon een gebrek is aan goodwill vanuit de regering. Want de Masabi. De Masabi, omdat ik het vaker heb aangegeven in verschillende interviews. Dat zo'n tackle etekunu. Administratieve fout voor Allegre heb ik vaker aangegeven dat rechtgetrokken moet worden. En wanneer je dat gaat rechttrekken, dan ga je precies weten wie is en wat is. Wie daadwerkelijk desertie is, wie daadwerkelijk met pensioen is, wie daadwerkelijk met ontslag is gegaan. Dat ga je alles kunnen achterhalen. Zolang je de administratie correct gaat onderzoeken of laten onderzoeken. Er zijn instanties die dat kunnen doen. Ik heb begrepen bij de benoeming van de legerleiding heeft de minister een inspecteur-generaal benoemd. Dus ja, ik denk dat zij getipt is om het werk te klaren. Maar zolang de administratie niet opgeschoond wordt, gaat men niet achter de naakte feiten komen. Weet je toch? Dus dat is het concept. Okay. En ik begrijp dat er zal ergens een goodwill zijn. En ja, ik hoop dat ze het zo snel mogelijk oppakken om de zaken te herstellen. Zodat wij die nog een paar jaren te gaan hebben voor Comité 60. Ik hoop dat de jaren dat soepel zonder mankementen. Want als je go in pensioen naar een model die dan is onze pensioen wordt dan een bittere pensioen dat we krijgen. Maar als de zaken snel hersteld worden, dan denk ik dat ik met een betere pensioen kan afzwaaien na 3 jaar straks. Oké, maar ik krijg de indruk dat je tegen met elkaar politiek op de hoogte van de administratieve fouten. Je tegen met elkaar legerleiding op de hoogte van de administratieve fouten. Dan meer ik op, meer verstaat dat vooral voor je dat door de administratieve fouten. We herbellen aan money moest ergens, want er zijn premies die ze niet uitbetalen, verhogingen die ze niet, promoties of wat dan ook, of materiaal of wat dan ook, die ze niet uitbetalen. Dus
door die administratieve fout ligt er ergens geld als het goed is. Er moet geld liggen ergens, ja, want dat liksam tak ik bat ook. Vele mensen hebben hun spaarpremie niet gehad. Ja. Vele mensen hebben geen ontslagpremie gehad. Maar achteraf zat de maar etaki in een model dat die 3 nullen waren er nog toen, toch? En op een gegeven moment, ergens 2006, denk ik dat ze die 3 nullen hebben geschrapt en dan de 3 nullen nog bij bestaan. Dus ergens bij de man tegen me taki, pibok is 30 doezoen, dan moet je die 3 nullen wegdenken is 30 golo. Dus dan zeggen ze, liever begin je niet eraan. Maar dan heb ik de vraag gesteld, dan is mijn leven dan zo goedkoop geworden? Toch? De hoogste goed dat ik heb als mens, hier in Suriname, pot mi libi, like Sudati, urokogi als staat, dan kan ik me niet indenken dat ik als staat, otegi mi as aan dat taki. Dat geld dat je moest krijgen is ontwaard, dus je kiest 30 kolonomo, dus begin niet eraan. Nee. Er moeten andere strategieën ontwikkeld worden om te komen tot oplossingen, om dit te achterhalen. Je kan dan vertellen een verhaal dat je... Maar nu begrijp een verhaal. Dus je taki, dus als staat sabi, als staat lukinatori, dat staat je taki lukino. Dus na 30 dus aan moest kiezen. In die tijd vinden we pot den 3 nullen erbij. Waardoor dus aan 30 doezoen. Maar dan gerekend naar de inflatie van deze tijd, of deflatie, of wie zijn we elkaar, of verandering van situatie, economische omstandigheid, is die 3000, is die 30.000 nu gewoon 3000 gulden geworden. Of 30, nee, 30 gulden. 30 gulden nog minder, geworden. 100 keer minder. Maar dat soort bron, dat soort rekenmodellen maar leg je aan het uit, want dat is niet klopt. Ik weet niet. De man takwas aan gewoon, maar als je zaken gaat uitrekenen, toch? Nee. Dat basisvoeding, maandelijkse salaris, bij kiezen, dan kom je op een heel ander bedrag. Toch? Ja. Maar laten we even kijken naar de situatie, de feitelijke omstandigheden die zich hebben voltrokken in de afgelopen periode vanaf 90, 91, 92. Goed, ook vanaf 92, waar ze de Jungle Commando amnestie hebben gegeven. Vanaf dat is Gobigego verkeerd. Toch? Na de administratieve fouten is er massa-ontslag geweest. Man zijn van de land gestuurd. De money parkeren pressie. We hebben eerste sap meegemaakt zonder geld. Tweede sap meegemaakt. SRD-wisseling, Kombaka. Alle dingen, inflatie zijn gebeuren. We hebben, hoe noem men dat? De devaluaties voor ASRD hebben we vaker gehad. Dan een regering die zie kenki als een omelisi van 14 naar 16, weet je toch? Dus, maar wij gaan niet mee, toch? Ik heb het al gezegd, de vorige regering bij Juno en wat extra money, dus hadden we bij Juno en TWK. De vorige regering is de regering van Bouterse. Bouterse Adinia. De man dat bij Juno money en als je alles bij elkaar telt, de man bij Juno, dan kwam ik rond ik het af op 1500 SRD. En met 1500 SRD kon je heel wat doen toen. Maar nu in een periode ja, voor de regering van Toki Brunswijk is die 1500 SRD niets. Toch? Omdat ammonisang, dalak-koers, alles is zo duur geworden. Miguasivers is de Golukuan bronfiets, tak me een bronfiets. Je kan het bijna niet betalen, is het 42.000 zoveel. En als je maandelijks moet gaan aflossen, is 1400 SRD dat je moet aflossen. En daar heb je geen geld over om te overleven. Dus hoe ga je verder? Dus mi elukutak, if de man pakt dit aan, nanga abun goodwill, sa de man, sorry lek de man abi, was sitting, dan zitten je nu met ukalibi vrij. Weet je toch, want if me look ook bata a vorige regering bij gimme you cons do you taking, dan heb je me al een jaar lang 1500 SRD heb je me laten ontberen. En dan kom je nu vorige maand, dan zeg je kijk ik ga je helpen met 1000. Dat zeg je doen. Nou, denk je dat je... Dus, wacht even, kom nog even begrijpen. Dus met moeite, ik is aan 1500 SND van de vorige regering. Ja. En jouw regering dus kon zo, Apura 1500 SRD, daarmee, dus dan later na lang halen en trekken, dan moet je 1000 bakken. Ja, maar dus dat is een mooie pinang 1000, dat toch, het is milas 15 barkie toch. Plus alle olie op prijzen op in de winkel, dus je wordt links en rechts wordt je dubbel en dwars bestolen. Ja toch, dus dat zijn de feiten hoor. Maar dan bent u met deze zaken naar een expert gegaan, naar een jurist, naar een... Zo. Jurist. Ik heb een paar juristen benaderd sinds jaar en dag.
Want hoeft de man jouw zaak is al verjaard. De rechter gaat me gek vinden als ik jouw zaak ga brengen om te laten procederen. 6 en 5, weet je. Dus op een gegeven moment me trek ik terug. En laatstelijk me benaderen, want een jurist die mij gezegd heeft, zegt ze gaat kijken, er best doen om waar nodig zaken te onderzoeken, zaken door te lezen, weet je toch? En telkens als men kon achter de ware toedracht van feitelijkheden. En dat gaat ze dan kijken in hoeverre ze het kan voorleggen aan de rechter, toch? In samenwerking met een Nederlandse jurist, dat we laatst hebben gesloten. Dan gaan ze samenwerken om te kijken in hoeverre zij zaken kunnen aangeven aan ja, noem het strafrechter of wie dan ook. Maar zaken zijn in voorbereiding wat dat betreft. Het heeft wel lang geduurd omdat voorheen je niet de juiste basis had, de juiste motieven had om de zaken voor te brengen. Toch? Maar nu, daar ik een heleboel zaken heb onderzocht, ben ik achter de naakte feiten gekomen. En dan leggen dus aan voor. Maar de mensen zelf, die moeten ook vanuit hun inzichten dem go onderzoek dus aan tap den fasi voor Luku, Sankang en Sanokang. Oké, maar even, heeft u dus de indruk dat als u uw zaak toen de tijd beter had kunnen verwoorden en of verdedigen, dat het anders was afgelopen? Ik denk dat het anders zou aflopen. Ja, ik moest eigenlijk een schadevergoeding krijgen zelf van het leger of van de staat Suriname. Ja. Want ik ben zelf ook een slachtoffer. Ja. Ik ben gewond geraakt door een handgranaat en door dynamiet. Ja. En ik ben in 2010 pas ben ik gaan opereren, waarvan ik in 1989 al geopereerd moest worden. Maar vertel dus daarover, Afakan Samsa. Dat je raken gewoon, want dus maar moest hebben. Ja, toch dus zodat hij tot dat met ik go april 86 in dienst, 14 november, ik praxeer, oké, maar mijn carrière in Ajari, weet je, en Mosani. Maar jullie, bakadi de man Brunswijk, Geisel, 12 man aan Stokkers, Eifer en dat de man go Soet Albina. Dat het daarbij de Binnenlandse oorlog begint, want dat zijn militairen direct in paraatheid gebracht. En gaandeweg het traject op Stokkers, Eifer, zouden we worden aangevallen, we hebben die aanval afgeslagen en bij een zoekpatrouille, dan kom ik in een handgranaat in de laag en ik heb scherven in mijn lichaam. Okay. Een jaar daarna reden we van Patamaka naar Mungo om in de ochtend brood te halen op Mungo en we lopen dan in een dynamiet in de laag. 5 ladingen hadden de mensen op de weg gezet en dat heb ik kieswaman keri onder mire bekas. Op een gegeven moment ben ik brakbroedu en ik moest dan regelmatig naar de dokter op en af voor onderzoek. Uiteindelijk hebben ze geconstateerd dat er een inwendige kneuzing was, of heb ik opgelopen en er operatief moest er worden ingegrepen. En dat is gebeurd? En dat is niet direct gebeurd, het is na jaren gebeurd, pas in 2010. Omdat die administratieve fout meki, mi money be tapu en ik had geen andere oplossingen. Mi lolo nanga de man voorzie, toch als dat nog lukt, die mi mopo uit Ajari en dat die mi kom later in dienst als burgerpersoneel. Dan pas is die operatie doorgegaan onder auspiciën van sociale zaken toen. Okay. Dat na hertorisan take me. En als ik daartussen, mi no bemang onderneem stappen voor go met de onderzoek den feiten, want ik was zelf ook ziek. Toch? Slachtoffer, dus ik ben maar lombaka dentori. Maar die begin lombaka dentori, toch? Als men de zaken direct had opgepakt, dan zou ik redelijk goed kunnen verdienen aan schadevergoeding aan de man bij Musgimi. Maar tot de dag van vandaag is het niets geworden. Dus je bent een slachtoffer een beetje van onwetendheid. En ja, dus... Nog even over de binnenlandoorlog. Wat was de eerste oorlogsdaad en wie heeft die gepleegd? De eerste oorlogsdaad is de gijzeling van 12 militairen op Postokes Eifer. Dat na eerste sanikba. Zolang ik kom naar ons zodat is king, dan heb je al oorlog verklaard met de militairen. En na de gijzeling van die 12 mannen, dat direct in moest die maand en dat want het is in de nacht van 20 op 21 juli gebeurd. En dat de man rego naar de 12 man, dat de man go Soet Albina post.
Oké. En dan direct was er oorlog. Want En dan dat zijn- vervolgens daarop Ja toch? En oorlog. zo is dat ding dan doorgegaan. Oké, maar het leuke ervan is dat alleen maar kies amnestie, want de troon vicepresident 45 dat hij. Dus als aan dat minimaal. Ik kan me niet verenigen daarin. Echt. Ik weet niet hoe ik dat moet plaatsen. Want if een man dat kiest amnestie, op 19 augustus 1992 hebben ze amnestie gehad. Ja toch? En Bouterse had al een amnestiewet in 89, toch? Ja. Vanwege de overname, machtsovername, de man creëren we amnestiewet ba. Die van 1992 hebben ze die van 98 opengebroken, hebben ze de Jungle Commando daar amnestie gegeven. Wie had dat toen gedaan? Wie was daarvoor verantwoordelijk? Wie was De frontregering toch? dat De was regering meneer die Venetiaan. aanzat, de Venetiaan. En ik denk Giria Singh was minister van Ja, Justitie dat toen klopt. der tijd. Ja, toch? En zij zijn daarvoor verantwoordelijk om aan de Jungle Commando amnestie te geven. En het leger hebben ze toen terzijde geschoven. Want wat we hebben begrepen is dat de regering verbieden aan leger voor bieden weerstand tegen Jungle Commando. Maar de man bij Kierman tussentijds. Toch? Dus dat is gebeurd toen. Dus ja, waarom amnestie geven aan iemand die na onderzoeken, heel lange onderzoeken, hebben we begrepen dat die man bankrover was. Hij bij pleegwantoehandelingen dat hij na Suralco, Mongo en bepaalde overheids terreinen, allemaal bij roof want toe wagi, nanga de wagi dat allemaal bij go zetten uit. Toch? Dus en nou krijgt die man amnestie in 92. En laatstelijk nou hoor je dat Bouta no man kiest amnestie. Dan vraag je je af zeg van waarom? Omdat dat man dat keer 15 man. Ja. En ook toe aan dat man keer de man, het is onder een bepaalde omstandigheid gebeurd. Maar Brunswijk heeft meer dan 400 zoveel man door zijn te doen. Meer dan 450 mensen hebben het leven daarbij gelaten. Dan wil ik even terug naar wat ze zei taxonet. Want meer geluid dat hier en met hij misschien egro. Want een van de dingen die ik hoor, dat er zijn duidelijk bewijzen dat Bouterse nog bij de lijfelijk aanwezig. Die Adesambepsa nog sterker. Er zijn geluiden op level die zeggen dat if Bouterse nog bij in een kazerne op dat moment. Derbis worden. Klopt dat? Eigenlijk wil ik daarop niet ingaan, omdat dat team bij jonge toen zie het toch? Ik was pas 18. Toch? In dat gedoe van die decembermoord. Ik was 18. Dus eigenlijk moet ik nog bemoeien aan deze. Ik heb achteraf gelezen en zaken gehoord. Dus ik wil inhoudelijk niet daarop ingaan. Maar dat zijn de feiten eigenlijk. Precies zoals u het zelf heeft verwoord daarnet. Dat zijn de feiten. Dat is hoe zaken zich hebben voltrokken. Wat ik gelezen heb. Oké, maar dan afval mij dan op een beetje kan wat toe extra dat weet je meer. En om mijn man, weet je die hier dicht bij Bouterse, om mijn man, ik ja statement dat hij tak hier nou, een man nog bij dat of man is, maar het wordt niet meegenomen in zijn strafproces. Maar de mensen die daar zitten om ja, als strafrechter of whatever, zij willen bepalen wat ze willen horen. Ja. Maar als die man vertelt dat ik mino ben dappe, ik draag er geen kennis van. Ik ben wel politiek verantwoordelijk omdat ik ben de bevelhebber. Dan waarom moet hij alleen staan voor de consequenties? En de man die nou een binnenlandse oorlog creëert, die krijgt wel die amnestie. Toch? Ik zeg, ieder die opstaat tegen militairen moet instaan voor de consequenties. Omdat ik ben militair opgeleid. Misap van zodat ik denk, waarvoor is die man opgeleid? Zolang je ziet vijand naar vijand. Ja. En vijand moet instaan voor de consequenties. Okay. Toch? Dus dan vind ik het nu jammer dat die man geen amnestie kan krijgen. Maar Atraman kies wel een amnestie. Samburia herkondre, economie van Suriname was helemaal lam. Maar vrij, ja, dus hij heeft de ruimte. Beloning heeft hij gekregen. Hij heeft de ruimte gehad om zijn politieke carrière voor te zetten. Althans, hij nog bij de politicus, maar man kiest ruimte voor gooien naar politiek. En man kiest ruimte op een politieke partij, man doen ze niet. En uiteindelijk 2005 aan mijn koning regering. Okay. En wij praten vanaf 2007 al hoor, over ex-militaire problemen, DC-problemen, dat is zo. En nog de dag van vandaag,
Amasa tron vice-president Janono Serefi. Ondanks mi drop to briefi dape. Amano anodig hoe uit het fugos don taki. Toch? En dat vind ik zo jammer. Toch? Maar voorheen, die bouwtabes do ete, temanga mamiti astrati, ergens, kan de wang mi go joa interview na wa radiostation. Belop mitanga ma walis mi mitama na koyeba. Ma aksi mi ete tak yung ma foka, den torfie seti, de san fino seti kwami. Isabi to, mana no di tromfi pe no dang, mi pot briefi fi karmi, mi konai mo fodoro fi takangami, ine takangami. Dus dat vind ik wel zo jammer. We hebben hier zelf bij de assembleebrieven geschreven. Toch? Petities ingediend dat die nieuwe assemblee die aangetreden is per juli 2020 ons moet ontvangen om zaken te gaan uitpluizen. Tanga heeft de manoma ontvangen het even utak den tori lek van den tori mustaki. If de man nodig hoor de man stanga uno utaki. Dat we fijn ons revi. Maar if je niet doet dat, dan kom doe mee aan een protest ja. Zo mika de man carrière misteng. Weet je toch? Dus dat zijn zaken waar wij naar kijken. En hoe ik me uitasani, hoe kon doe mee aan een protest, want eigenlijk hoe lek zodat die protesteren niet. Hoe daarvoor safe akondre. Is dat toch? Ik wil mijn rechtspositie gecorrigeerd hebben. Dat zijn zaken die ik wil. Je moet me geen cadeautje komen geven dat je komt bied me aan 10.000 dollar dat ik hoor me voor de rest van mijn leven dat ik tak no moro. Wacht. Even. Soma bij die $10,000 aan. Dat nou insight gewoon. Uno go in tapatori. Uno karning. Maar er is mij toen beloofd dat broer we $10,000 alleen maar om de case af te sluiten. Een case voor jou? Ja, toch, een case voor uno ex-militair tori, voor Ukira tori, uno go jugu moro in tori. Ik heb gezegd nee, ik wil je $10,000 niet. Geef mij terug mijn tenue, toch? Waarvoor ik in 86 in de houding ben gegaan, onder de krijgstucht ben gesteld toen. Gima tenue baka. Mek mi go. Nanga atenu mi doro mi 60 me nyam pensioen lek sudati mi no nyam pensioen lek borgu. Om een jaar ik heb nog 3 jaar te gaan. Dus ik ben 19 augustus jongsleden 57 geworden, dus ik heb nog 3 jaar te gaan. Oké, dan heb ik tot slot geef ik de microfoon helemaal aan u. Dan mag je 30 seconden de wereld toespreken. Oké, zoals ik het al heb gezegd, mijn naam is Jameson Waldo. In 1980 was ik 16 jaar, 82 was ik 18 jaar. Op mijn 21ste in 86 ben ik in militaire dienst gegaan. Dus dan minaf gomoro dipi in tapatori dat maar dan weten jullie dat. En ik ben een slachtoffer. Ik ben geopereerd. Noshi, van cameraman Shing. Ik ben geopereerd aan mijn maag en mijn darmkanaal. Granaatscherf. Toch? Dus ik leef. Gado Horma Libi om het vandaag te kunnen navertellen. Want al mijn makkers die 72 die zijn overleden, die kunnen het niet navertellen. Maar ik sta hier in levende leven. Mipsade watradati. Ik heb de dood mogen overleven. En ik sta hier om het te vertellen. Maar meer nog wil ik de assemblee vragen om me uit te nodigen voor een gesprek. Oesdong, pluis deze uit. En ook de president en de vicepresident wil ik een gesprek mee hebben. Dat is alles wat ik wilde zeggen. Dank u wel voor het moment en voor de gelegenheid mij geboden. Ik wens u sterkte, meneer. Ik zie u pijn, mij vier pijn. Nou, Bradangasa, u heeft het gehoord, het verhaal van een oprechte burger van Suriname, die ook nog eens militair is. U heeft zijn verhaal gehoord. Affaire. En zo zijn er nog wel honderden mensen die onder hetzelfde lijden als meneer Jameson. Trekt u zelf uw conclusie. U heeft het gehoord. Dit was Sonny Paris en Mario Pinas op locatie Waterkant. Tot zo. Washenga basa, chopoka pesi, chopoka baka modo awasa. Modo yana gimme, modo ifutu gimme. Modo lafu, modo dashi, modo ibaka gimme. Wodo na bigi, bata ike tigili. Shimi futu boli wata, awe shigili. Dawe modo, dawe modo, dawe modo, dawe modo. Alade o my modo, modo. Ik wil daar
Dag komen, Holland. want ik pinaar hier als een rat. Wambari Teana, wogo luku na Kulturu TV. Tam sabaka gang, we Canada pe wang. Ja. Tijd voor het nieuws, dan look op je nieuws. Kulturu Nyusu, pas de vastrat is respuntu. Unde baniu, sadef arkina nieuw. Kulturu Nyusu, pas de vastrat is respuntu. Suriname zo een hele clan, maar kodep die hele kwan. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang, tak wesre kama masranang, beno wan soma, no abif kwari, no abif sari, yeah, baya kriol ya fans of shini, esha idol in distance of enemies, dambotaki on the right place, different colors. One stage, go go go, be alo be grow, be we la fu want I get stuck I go, be corruption and a late blow, yeah. Be horde, gia pina follow, be descapudi e si ja no wolo, be te dry de ne juki ang a dollar, when I go follow. Kulturu TV, be anyu sunele. Kulturu TV, privilege. Kulturu TV, be anyu sunele. Kulturu TV, privilege. We go diki diki, unegwa so so smanen sa bigi bigi. No. We go aksa for luck if the loba boleit. We go arga problema voor de sma in de week. En we libi sweetie, zolang als aan pay you de we swing committee. Ja. Druk tapaling, make ons stelling op prijs. Sterker kan wel, want United zijn wij. We kunnen gemeenschap, we doen roko, maar daarna een gereedschap. En we geven Almighty thanks en praise tak. Tak in de wiki nou weer dat eerste leesblad. We zijn beleefd, schat. Statistieken schrijf je overweeg dat. Ja, had je eens steken in je keelgat. Piet Quadoro misgat, want je weet dat. Kulturu TV, be anyu sunele. Kulturu TV, privilege. Kulturu TV, be anyu sunele. Kulturu TV, privilege. Ranang saisa, alas my bari. Kulturu.com na nyusu wechari. No fake, no joke, ja nyusu prespari. E fu bondru kwa wanda mine kau dau shwari. Ja nyusu nesari, wai begin te wan klari. Subscribe en share, make defense fi arki. Ja we libu no prati, u ape nei parki. We de tapastrati, kakwangai kragi. U de borai dwen. Aksa volk vijf wangen de stijging. Je voelt vergelijking. Hoe a babo wijst dwing. Dat hoe kan verwijst ding. Gewoon een beleidsding. Een probleem van volk na de stijging. Dat bek wet aan mij. Dat volk voor de ta ijs ding. Want hoe power ik kom maar voor de koties schijf ding. En ook hoe nap den ving. Tijd voor iets nieuws, dan look op je nieuws. Kulturu Nyusu, pas te vastrat is respuntu. Ude baniu, sadef arkina nieuw.